Goedenavond kijkers, welkom bij Scheldemondig TV. Ik heb hier vanavond een paar gasten uitgenodigd in onze studio. Die hebben een passie. Ik heb hier bij mij Laurens en Yves-Jean Noortier. De jongens komen uit? Wolfsburg. Jongens, jullie gaan de garbage run doen. Jullie hebben de garbage run eerder gedaan. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om de garbage run te gaan doen? Ja, er zagen foto's voorbij komen op internet. Filmpjes van de vorige edities. En dat vonden we gewoon super gaaf om ook mee te gaan doen. In de sneeuw te gaan rijden met een oude barrel. En die foto's zag je voorbij komen op internet, terwijl dat je gewoon in het café zat thuis, achter de televisie, achter de kachel of... Nou, om eerlijk te zijn waren we onderweg naar het Brugse Bierfestival. Dus het idee werd eigenlijk geboren met een pot en een pen aan, om maar zo te zeggen. Ja. Ah, geweldig. Dus jullie zijn dan eigenlijk het idee opgevat en jullie willen aan garbage run. Hoe ga je dan verder? Je zoekt contact. Hoe zoek je contact bij die mensen? Nou, je kan jij gewoon inschrijven voor de rit. En dus ja, dusdanig populair dat er gewoon heel veel mensen inschrijven. En de kans ongeveer 50% is dat je mee mag doen. Dus het is echt op loting. Dus dat doen heel veel mensen aan mee dan eigenlijk. Ja. Hoeveel mensen kunnen er aan meedoen aan zo'n garbage run? Ja, 400 auto's in de winter. 400 auto's. Ja. En die mensen komen uit heel Europa? België en Nederland. België en Nederland. Dus er zit België... Doen er veel Zeeuwen aan mee eigenlijk? Ja, je merkt een beetje, doen mensen mee uit alle uithoeken van Nederland. Dus een beetje mensen uit de polders en de mensen die thuis ruimte hebben om te knutselen. De mensen uit de stad, ja, daar is het toch moeilijker om zo'n project te doen. Hè? Dus jullie hebben opgeheven. Hebben jullie die auto gelijk aangeschaft of hebben jullie eerst even gewacht totdat jullie erin gelood waren? Ja, het idee is begonnen in 2016. Toen we het zagen voorbij kwamen. Maar ja, die inschrijving komt na de laatste editie. Dus je schrijft in. En dan moet je nog een half jaar wachten voordat je uitgeloot wordt. Maar ja, we hadden ons eigen wel heel erg op verheugd om mee te gaan doen. Dus het was wel best spannend bij de loting. We waren ook bij een van de laatste die nog genoemd werden die mee mochten. Dus ja, toen we ingeloot waren, dan was het zoeken naar de auto. Maar dat duurde niet lang voordat we er een gevonden hadden. Nee. Hoe heb je een auto gevonden? Die stond achter in de schuur? Ja, nee, op tijd de marktplaats gezocht en vonden er een en die stond bij Utrecht. Dus op een avond daar zijn we erom gereden. En ja, volgens de regels mag je niet meer uitgeven aan een auto dan €500. Dus dat is precies gelukt. Een auto kostte effectief €500. Ja. Wat was de criteria voor jullie voor die auto? Want ja, je zoekt toch niet zomaar een auto? Nee, ja, we wouden toch wel een degelijke betrouwbare auto. Ja, dat is wel iets lastigs voor €500, maar dus een betrouwbare auto, ja. En vierwielaandrijving. Was wel een dat is ook gelukt voor die vervoer? Dat is ook gelukt, ja. Dus, chapeau. Ja. Oké, dan heb je die auto. Die mag maximaal €500 kosten. Mag je daar nog aan verbouwen? Ja, officieel mag je nog €250 uitgeven aan kosten voor het ombouwen. En zit daar een leeftijdsgrens aan die auto? Mag je elke auto kopen? Ja, bij de editie van vorig jaar dan mocht hij niet nieuwer zijn dan 1998. En dit jaar is dat weer opgetrokken? Ja, 1999. Oké. Dat is altijd dezelfde leeftijd dan. Ja. Oké, je hebt die auto gekocht. Dan ga je een bepaalde run doen. Vorig jaar was jullie run van naar? Zijn we vertrokken in München en we zijn geëindigd in Roemenië. Oké, dus jullie gaan dan, veronderstel ik, de route onderzoeken. Wat kan er allemaal tegenkomen op die wegen. En ik denk zomaar dat jullie die auto daar gaan op aanpassen. Klopt hè? Ja, dat klopt. We dachten onderweg natuurlijk wel nog wat ezels en zo tegen te komen. Dus, zwerfhonden. En dus van voren toch de auto wat verstevigd. Er een mooie bumper op gemaakt. Dus een ezelvanger? Ja. Veel ezels tegengekomen? Er zijn paard en wagen zijn we tegengekomen en koeien en ezels op de weg. Ja, dus vooral veel zwerfhonden en katten. Maar gelukkig hebben we hem niet nodig gehad. Oké. Dus jullie hebben de auto dan klaargemaakt, dan komt daar de grote dag van het vertrek. Jullie vertrekken dan, dus dan rijden jullie richting Duitsland toe en dan rijden je naar Duitsland. Wat dan?
Ja, goed, onderweg was het al heel druk. We kwamen al langs alle kanten kom je dan al runners, ze noemen elkaar dan runners tegen. Runners, oké. Eh, Geen rallyrijders dan? Nee, oké. runners. Runners. Ja. Biep, biep. Ja? Dus ja, goed, de maandag was dan de start in München. Dus er was een grote parkeerplaats afgezet. En daar stond iedereen mooi geparkeerd. En dus na de introductietoespraak mochten we starten. En jullie konden starten zonder kleerscheuren. Jullie konden zo. Ja, dat dachten we. Dat dacht je? Ja, Oh. dus Ja, toen we, net voordat we het terrein aangereden, stond de politie elke auto te controleren. En we mochten even van de kant. Maar de auto is toch goedgekeurd? Ja, hier in Nederland? APK, goed, volledig APK. Goed Wat was het gekeurd, maar, probleem? dat was uitstekende delen. en De niet bumper, de originele bumper. Oké, Onder dus andere, ja, dat was het probleem. jullie hadden nog iets op dat dak gemonteerd ook, geloof ik? Ja, dak, gelukkig mocht de dakinstallatie blijven staan, maar En, nee, De bumper en de uitlaat aan de zijkant ja, die moest eraf. was het probleem. Dus dan moesten jullie daar ter plekke doen? Ja, dan kreeg je Ja. de kans om dat te doen. Binnen ja. een uur moest het eraf zijn en anders dan zou hij mee moeten naar het TUF Keuringstation en gingen ze daar hem onder de loep nemen. Maar gelukkig lukte het binnen een uur alles eraf te halen en hem terug Met de netjes te maken. Haakse slijper van de mederunner op accu hebben we nog de bumper eraf kunnen slijpen. Ja. Gelukkig. Maar daar was toch geen 20 graden op het moment dat jullie vertrokken? Ja, Ja, viel veel gelukkig mee. nog mee. En op zo'n moment krijg je het vanzelf al warm hoor. Ja? Maar ik geloof dat jullie vertrokken zijn in de sneeuw, hè? Ja, Ja, dat klopt wel. Ja. Lag je dan niet in de sneeuw te Nee, krauwen? we hadden een kleedje neergelegd. Ah, oké. Dus, Daar hebben jullie een foto van, geloof ik, hè? ja, Kijk, klopt, ja. om een kleine sfeerimpressie te geven hebben we ook een filmpje meegenomen. Leuk om te zien. Jullie reis naar daartoe, kunnen jullie dat beknopt even samenvatten? Want jullie gaan de Garpsen nog een keer doen dit jaar, denk ik begrepen. Hè? Dus beknopt even jullie reis even een keer samen. Ja, we gingen van München hebben we gestart. Gingen we naar Oostenrijk. Van Oostenrijk gingen we... Ja, in Oostenrijk mocht de bumper er weer terug op. Hè. Die hebben we dus in de kofferbak meegenomen, totdat we buiten Duitsland waren. En dan hebben we het erop geschroefd natuurlijk. Maar ja, Ja. dat was niet zo heel handig, er nam een beetje veel ruimte in de beslag. Ja, en dan kom je Dus- ook al ezels tegen natuurlijk. Hè? Ja, daarom. Dus ja, dan hebben jullie heel die run gedaan en jullie zijn dan teruggekomen. Waar was de finish? Finish was in Bratislava. In Bratislava. En wat verdien je daarmee met zo'n hele garbage run? Helemaal niks. Helemaal Nee, niks. nee, Geen medaille, helemaal niks. Ja, Als je onderweg is de bedoeling dat je zoveel mogelijk opdrachten doet. En met die opdrachten kan je punten verdienen. En dus degene die de meeste punten hebben, die kan een prijs winnen. Dus de eerste prijs is €1000. Dat is op zich wel een leuke prijs. Kan je een keer een voorbeeld geven van een opdracht die je moet doen daar? Ja, opdracht in Roemenië was bijvoorbeeld, laat je auto slepen door een Dacia. Want Dacia komt uit Roemenië, dus ja, dat wel toepasselijke opdrachten. Ja. Hoe heb je dat opgelost? We Ja, hebben een taxichauffeur gevraagd of hij ons een pool kon geven. Maar daar was hij niet echt van gediend. nee, En, die keek een keer naar en die was weg. Maar, Heb je dan Nee, ja, iemand dat viel niet altijd gegijzeld? nee. Oké, maar het zijn dus een ludieke opdracht Ja, eigenlijk die ja, jullie ja. allemaal kregen. Daar dus krijg je dus punten voor. 400 man doet ermee. Degene die dus de meest ludieke opdrachten kan vervullen in zo'n leuk mogelijke manier, die wint dus eigenlijk. Als Ja. ik het Ja, goed degene met de meeste punten die de wint. meeste punten. En voor de mededingers, net zoals jullie kregen, zit er gewoon een mooie Ja. medaille aan. Ja, iedereen die de Die- finish gehaald heeft, die kreeg een mooie medaille Echt goud? uitgereikt. Proefmaken. Plastic. Oké, dus jullie hebben heel die mooie run gedaan. Jullie zijn teruggekomen in Nederland. Jullie hebben gezegd, dit doen we nog een keer, dat gaan we nog een keer doen. Jullie worden Ja. helemaal gebeten. Ja, we wouden zeker nog eens meedoen als we naar het noorden gingen. Dan zou ik er echte sneeuw konden gaan opzoeken.
Zodra we hoorden dat de run daar naartoe ging, hebben we ons ingeschreven. En dan wat gaat er een, want die run die gebeurt, wanneer? Die gebeurt de tweede week van februari. Dus 10 februari mogen we starten in Kopenhagen, in Denemarken. En dan gaan we door Zweden en Finland rijden, tot aan Helsinki. Dus dan maak je eigenlijk heel die lus, letterlijk en figuurlijk, Ja. om het water in. Dat is een aardige rit. Ja. Dat is ook 5000 kilometer dan? Ja, als we straks thuis staan, dan is het 5000 kilometer. Oké, dus dat is weer een andere uitdaging, andere aanpassing aan een auto? Ja, want we gaan echt naar enorme kou. Het kan min 30 worden en ja, zekerheid op sneeuw en ijs. We zitten nu nog te overwegen om spijkerbanden mee te nemen op de auto. Spijkerbaan. En nog een extra dieselkacheltje binnen of zo? Ja, op zich met de stoelverwarming hebben we het aangenomen. Hoor, binnen. Stoelverwarming, Ja, jongens. Lekker luxe. En jullie trouwens daar in die auto ook nog iets van voorziening voor koffie of zo? Hè? Is het koud, dan wil je toch een keer lekker warme bak koffie? Daar hoeven we niet voor te stoppen, want we hebben gewoon tussen de twee stoelen erin staat een klein koffiezettertje, dus we kunnen gewoon terwijl we aan het rijden zijn een bakje koffie drinken. Is die voorzien door de sponsor, die koffiezetmachine misschien? Die hadden we misschien nog wel een grotere gekregen, maar nee, moesten we. Nee? Zoeken jullie trouwens wel een keer sponsors of niet? Ja, zeker met de bouw hebben we wel geregeld een sponsor gezocht. Net als de banden hebben we dan weer de bandenhandel gehaald. Hier in Oorsburg? Ja. Dat is gewoon, hè? Ja, Dat is nice. mooie winterbanden. Ja. En de auto was in het begin zwart, die is nu helemaal blauw. Die hebben jullie mooi gespoten. Ja, die hebben we mooi met de roller geverfd. Roller, oké. Ja. Een bus blauwe verf ergens gevonden en dan gewoon maar rollen. Ja. Wat hebben jullie nu precies aan die auto nu veranderd eigenlijk? Wat is er nu extra aan plus bijgekomen aan die auto? Ja, toen we vorig jaar gefinished waren, dan hadden we voor ons eigen al het idee van, ja, we missen toch een aantal dingen. We willen met een andere auto kunnen communiceren die ook meerijdt. Dus we hebben een CB-radio erin gezet. En ja, het is ook leuk om met de mede-auto's te communiceren, maar ook leuk om met de buitenwereld te kunnen communiceren. Dus we hebben een megafoon op het dak geplaatst. Dus we kunnen naar buiten roepen en praten. Heb je die hier al in de buurt al getest? Ja, dan krijg je toch rare gezichten. Als de auto ineens begint te praten, dat verwachten de mensen niet. Heb je hem de zondagmiddag nog niet getest in Sluis of zo? Nee, dat kunnen we nog een keer doen. Ja, dat is nog- Dus misschien, dan komt die bumper misschien ook wel van pas. Ja, jongens, dat gaat geweldig. Oké, jullie gaan dus naar Finland. Nog iets bijzonders van jullie mee moeten nemen naar Finland, waarvan dat jullie zeggen van dat moet zeker mee? We hebben een heel klein kacheltje op 12 volt meegenomen en mochten de kachel het begeven. Maar Toch een noodkachel. Ja. Dit was dan RTV Scheldemond, samen met Laurens en Yves-Jean Notier, jongens. Dank jullie wel voor jullie aanwezigheid. Dankjewel. En succes bij de barbecue. Ja, Dank dankjewel. jullie wel. En dan moet ik hier even over die boete praten, waar je dus een sponsoring voor zocht, maar die je niet gevonden hebt natuurlijk.